Topdrukte voor weetboeren en handelaars. Het waar is goed en dat budget van Moans hier een betiert om het jongens let trowerkje om het graan van het land te krijgen. Nou, het is een heel mooi watertestje natuurlijk. Hè. De luchtvochtigheid is heel leeg, dus wij maken het bij firma Pars in Sint-Jaap gewoon leveren op 50%. Nou, en ik schat dat het onder de 50% zit. Dus wat dat betreft is het heel goed. In eerste lieken de risping let op gang te komen terug de koude en minnen maaitijd. Maar dat valt nota. Ook bij graanhandelaar Pars is het onpoortje. We zijn al weken eerder bezig dan we gedacht hadden. En we zijn al op maanden begonnen. En we zijn ongeveer 15% binnen van het graan. De prijs van weet is leger als verwachten. Het lieke mooi, maar nou zakken de prijs vanwege de goede rispingen. Wij maken eigenlijk een prijs die ongeveer bij de 190 à 200 euro is. En het is op heden 164. 4 weken in, ja, toen hebben wij net verkocht. Hier wel kent, toen het pas die zei van jongens, het is op het heden 184 euro. Waarom ik wat kwijt? Nou, heb je net niet in. We dachten dat het heger was. Omdat de oogstverwachtingen eigenlijk in de hele wereld leeg waren. Hij slaagt nou een grut pad op bij Pars en hoopt op betere prijzen later dit hier. Onder de kwaliteit zal het net lezen. Het ziet er qua volgehalte zo goed uit. Het hectolitergewicht, dat is de zwaarte van de korrels, ziet er ook goed uit. En de verdere analyses voor de kwaliteit, dat moeten we nog bepalen.